Rick Bogaert met Daan Richard. En zijn we benieuwd of Rick Bogaert op zijn tweede keer naar de halen. Ja, hij is al voorop. Ik zag hem ook wel. Nee, dat kan. Dus Rick Bogaert op zijn tweede keer. Die heeft zich wat laten zien van deze tegen. Kleine man, wel held van de vorige man. Naar Richard met de snelste tijd. Snelste tijd 53-57-1. In de Esmee Postman van de tweede plaats. De derde plaats vinden we daar Vira van Haven. Van Haven staat op 51. Thijs Kleinjan. Kleinjan, maar dat is achter de nummer 34. Is het met startnummer 12? Is het Rick Bogaert? Bogaert, die een aantal plaatsen heeft ingeleverd. Want hij ging van de tweede plaats weg. Is nog een vijfde plaats te vinden. Ja, Bogaert, ja. Zoals we hem de eerste maand meegemaakt hebben, zal hij zeker de aanval openen op, de twee, op zijn voorganger. Dat is Thijs Kleinjan. Bogaert nu op een tweede plek. 51-937. Is voor Daan Richards de snelste tijd. De man start nog 10 aan de kop. Achter hem is het Esmee Kosterman, de dame uit het gezelschap. En ja, ze komen met z'n tweeën weg. Hè. Ik heb het al eens eerder gezegd, als je het treintje vormt, als je het treintje vormt, dan kom je met elkaar. En ja, gaan met elkaar niet strijd in de eerste ronde, maar gewoon een treintje maken. Dat is het allerbeste om te doen. Kosterman achter Daan Richard. Daan Richard, wat doet hij? Gaat naar rechts. Esmee Kosterman, ja, die zoekt het gat en kijkt de mogelijkheden die ze heeft om te kunnen passeren bij Daan Richards. En Esmee Kosterman op een tweede plaats nog steeds. Kijk, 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 daar is het. Ik had begrepen dat Esmee Kosterman haar oma nu ook zou zijn. En normaal gesproken niet achter het beeldscherm, nee, voor de computer kan zitten. Dan zeggen ze, het zit achter de computer en voor de televisie. Nou, wat is het verschil? Ja, dat weet ik niet. Maar goed, in ieder geval, we zien het rijtje daarachter. Onder leiding van Vira van Haven. Vira van Haven samen met Kleinjan. Kleinjan en Bogaert. Bogaert zoekt en kijkt. Wacht natuurlijk net zo lang een kans af, die kleine donder. Of die er mogelijk de aansluiting. Kijk, Esmee Kosterman kijkt. Zoekt naar links, rechts. Daan Richards naar rechts. Sluit hem keurig netjes af. Blijft de ideale lijn rijden. En dan worden ze gevolgd door. En we zien hier aan Van Haven. Wordt hij wel of niet voorbij. Of aan is dat dan door Kleinjan. Ja of nee. Daar. Einde. Langs de bomenrij. Daar. Bogaerts levert in. Bogaerts levert ook wederom eentje in. En die levert hij in bij de nummer 01. En dat is Mitchell van Dijk. Mitchell van Dijk met de gouden 1. Daarachter zit Bogaerts. Achter Bogaerts hebben we dan... kijk, het moet dan Laurens Weber zijn. 1 nog steeds Richard. 2 is het Esmee Kosterman. Daan Richard kijkt en loert. En Esmee Kosterman is eraan voorbij. Esmee Kosterman is eraan voorbij. En als je kan zien... met hoeveel souplesse en hoe mooi dat gaat. En ook zeker in deze klasse is het dan absoluut te waarderen. Want ook in deze klasse moet natuurlijk best wel veel geleerd worden nog. Maar als je ze dan ziet, al geleerde coureurs achter het stuur zitten in deze klasse. En dan over het algemeen gelukkig, heel gelukkig, niet zo heel veel gebeurt. We gaan het zien, dan is, ja, we gaan niks zien, we zien het al. Dan Richards nu aan tweede plaats, Esmee Kosterman op 1. We hebben dan te maken met de microklasse. De microklasse, die vinden we dan, en wanneer wachten we in de microklasse rijden? Ze rijden
dan met profielloze banden. De middelklasse hebben de leeftijd vanaf de 7e verjaardag tot en met de 11e. Het gewicht is 108 kilo. Rotax 125 cc, Micromax motor, 7 pk en ze rijden Mojo banden. Oftewel Mojo banden. Met een droge weer. Nou, we gaan het zien. Dus kijken wat we zien. We zien dan ook dat de man met start nummer 12 is verder weggezakt. Verder weggezakt naar achteren. Hij heeft duidelijk heel veel ruimte heeft in moeten leveren. Daarnet op een mooie tweede plek en nu dan bijna achteraan in het veld. Is toch een totale meter van groot. Als nu hier laat zien. En Bogaerts weggevallen naar achteren. Kosterman op 1. Dan Richards op 2. Dan de strijders vinden we dan daarachter. Kleinjan, Haver, Van Dijk, Dani van Ruiten. En Benjamin van Hees. Wouter Weber. En Rick Bogaerts met startnummer 12 weg en teruggevallen. Esme Kosterman nog steeds aan de leiding voor Daan Richards. Voor Daan Richards. En ik moet zeggen, ze heeft zich mega goed hersteld, Esme. En ook zeker na de enorme klappen die ze meemaakte op Landsaard. Dan nu toch... met alle furoren weer vooraan rijdt. En de snelste tijd is dan voor Dani van Ruiten neergezet. En Dani van Ruiten 51-106. De man met startnummer 51. Achter de nummer 34. Daar gaat hij. Vera van Haver. Van Haver naar een derde plek. Van Haver naar een derde plek. Aan Thijs Kleinhand voorbij. Michel van Dijk daarachter weer met Van Ruiten. En Van Hees Weber. Bogaerts, Sofie. Tommy van der Struis met Melvin Ezega. Max Knapen en Mees van der Rijt. Mees van der Rijt hebben we niet meer gezien. Max Knapen is al uitgevallen. Max Knapen staat er dan achter bij de kniebocht. De kniebocht van Jaak Vos. Dat is inderdaad de kniebocht daar ooit Jaak Vos zijn knie in tweeën gereden werd. Esme, niet de snelste tijd. Dani van Ruiten heeft nog steeds de snelste tijd in handen. En nu is het Vera van Haver met Kleinjan van Dijk en Dani van Ruiten achter zich. Beide, Mitchell van Dijk, zowel de rookie als Dani van Ruiten. Beide zijn dan bij elkaar te vinden. Allebei met de gouden 1. De ene is dan de rookie en de andere is dan degene die al... meer tevoren in deze klasse rondrijdt. De man Witsel van Dijk van het Soet Racing Team is de rookie in dit geval. Esme Kosterman met Daan Richards zijn ver weg bij de rest. Ver weg bij Dani van Ruiten. Van Vera van Haver. Vera van Haver met een... heel gevolg achter zich aan. Dan heb ik het over van Kleinjan, over Ruiten, Dani van Dijk, Weber. Die zitten dicht bij elkaar. En het is heel moeizaam om daaruit weg te komen. En het vormt zich alleen maar meer en meer, hè, omdat ze aan de voorkant aan het rommelen zijn. Daardoor heeft de rest van het veld wat er achteraan zit de kans om aansluiting te vinden. En dat houdt een beetje op of niet, maar goed. Bogaerts zal dan nu mogelijk met startnummer 12 kijken of hij de aanval links of rechts zou kunnen openen. Maar het is nog steeds Vera van Haver op de derde plaats. En met Van Kosterman op 1. Daar is het op 2. Vera van Haver is nu 3 geworden. Want met 34 is Thijs Kleinjan aan Vera van Haver voorbij. Maar niet alleen Thijs Kleinjan, maar ook de man uit het team van Good Racing. En dan hebben we het natuurlijk over Mitchell van Dijk. Dani van Ruiten, Mitchell van Dijk. En dat is dan 3 en 4. Kleinjan met Laurens Weber. Weber, het Mobiel Center en Marktonderzoek. Dat is de sponsor van Laurens Weber. En Albion Pumps is het voor Thijs Kleinjan. Wat doet die Mobiel Center en Marktonderzoek? Onderzoek op grote gutters, onder andere Albert Heijn en de HEMA, doen zij onderzoeken
over de leefbaarheid van het bedrijf. En ook alles wat er in en buiten het bedrijf gebeurt, waar omzet en wat er te halen valt, links of rechts. De twee koplopers, Esmer Kosterman met Richard. Dan heb ik op drie. Op drie is het eruit met Van Dijk, met Haver, Kleinjan, Weber, Bogaert, dan Benjamin, Van Hees en Joffi. En we wachten nog op Melvin Eekman. Tony, ook in de toren te vinden. Kosterman, we zitten 10 en een halve of 11 minuten hebben we inmiddels gehad hier met Daan Richards. Daan Richards volgt Esmee Kosterman op de voet. Ik ben benieuwd of hij nog een, iets in de woedendoos heeft zitten of mogelijk de truc, maar zo is de afstand daar zo groot voor om daar nog wat aan te doen. Kan zijn dat hij op het laatste moment toch wat later in de breaks kruipt. Om bij Esmee, kijk, hij zit er dan aan het einde van het stuk, dan zit hij er ook vlak achter. En dan zal hij langs de bomenrij in de uur terug rechtsaf moeten proberen om er aan voorbij te gaan. Maar dan loopt Esmee toch ook weg bij hem weer. Dus het gat wordt groot en het wordt dan een uitremactie. Althans, misschien in de een van de laatste rondes in deze mans. Dani van Ruiten op de derde plek wel met de snelste ronde in handen. En we zien dat Rick Bogaerts inmiddels een paar plaatsjes is opgeschoven. En die is nu aan aan Bira van Haven. Gaat dat allemaal goed? Nou, dat gaat ook allemaal maar net goed, gelukkig. Want voor ik het weet, ligt er daar weer een paar in de zandbak. En daar hebben we hem niet voor ontworpen. En er is aan leeftijd gebonden, zegt Martin Pot. Dat klopt ook, de zandbak. Maar daar zijn ze inmiddels al ontgroeid. En dan Bogaerts op een vijfde plaats. Bogaerts op een vijfde plaats. Een vijfde. Achter Mitchell van Dijk. Van Dijk en Dani van Ruiten op een derde plaats. Esmee nog steeds aan de leiding voor Daan Richards. We hebben 12,5 minuut. 12,5 minuut, dan naderen we onderhand bij deze klasse. De mans van de tweede mans in ieder geval. Esmee Kosterman op 1, 2, Richard 3. Dani van Ruiten, dan Mitchell van Dijk met Rick Bogaerts op 5-6. Vera van Haver, Laurens Weber op 7. 8 Kleinjan, ver weggezakt naar een achtste plaats. Waar komt hij vandaan? We zien, we hebben dan hier staan Benjamin van Hees, komt van 10 en nu op 9. Maar degene die de grootste sprong gemaakt heeft, is Dani van Ruiten. Want die komt vanaf een 13e plaats naar een derde plaats. En die is er wel 10 plaatsen opgestoken. Kijk, kijk, kijk. Het einde van deze wedstrijd, einde van deze mans, zien we Daan Richards toch mogelijke pogingen doen om toch aan Esmee voorbij te gaan. De man in het Zoek Racing, het zijn de twee gouden eens bij elkaar. De ene is de rookie, de andere uit de Nicomaxen. En Rick Bogaerts heeft zich ook losgeweken van Bira van Haver en Laurens Weber. Esmee Kosterman aan de leiding. We gaan met 13-14 minuten hebben we inmiddels gehad. We gaan nu bij de volgende doorkomst de laatste ronde in. En dan weten we het zeker of Esmee Kosterman het kan worden of Daan Richards. Daan Richards, einde rechterstuk, dikkie, blijft hij? Nou, nog wel. Esmee Kosterman, heel strak sturend ook, blijft de lijnen houden. Zodat ze ook, doordat hij blijft rollen, blijft ze ook de snelheid houden bij de Nicomaxen. En niet alleen bij de micromaxen, maar wel veelal in alle klassen is het laten rollen een van de belangrijkste dingen om de snelheid ook te behouden. Esmee Kosterman komt ze aan met Daan Richards. Laatste ronde gaan we in. Dan Dani van Ruiten. Dani van Ruiten op een. Derde plaats, als het goed is. In zijn kieuws of de man voor Zoek Racing. Mitchell van Dijk en Rick Bogaerts een vijfde tijd. Een allersnelste tijd voor Rick Bogaerts. 51-0-15. 51-0-15 is de tijd voor Rick Bogaerts. De snelste in het gezelschap voor start nummer 12. Esmee Kosterman nog steeds aan de leiding. Samen met Daan Richards in de kielzog. Wordt dan zo de finishslag gegeven
En zal ze de overwinning naar ze toe trekken. En onderhand zal ze waarschijnlijk wel richting de aantal punten gaan om straks bij de volgende wedstrijd de gouden te mogen gaan gebruiken. Esmee Kosterman nu hier de volle winst. Haar start nummer 65. 1 Esmee Kosterman, 2 Daan Richard. Dan hebben we Van Ruiten. Of is het? Ja, het is Dani Van Ruiten met Mitchell van Dijk. Rick Bogaerts perste nog even een snelle ronde uit. 50-907. Dan Van Heesenhaver, Weber, Kleinjan, Koffie, Van der Struis en Ezen.